Dus doet de sector, maar zit ze wel heel lekker in de stok. En hoe wat doet de richting? Zodat dat dan ook beter ging. Ja, krijgt er de tijd op te klimmen. Krijgt de tijd op te klimmen. En dan pakt ze die kop weer. Ja, maar dat kan wel. Ja, dit is mooi. Want ja, het lijntje lijkt het helemaal goed. Misschien dat de meester straks even het lijntje even omheen tikken wil. Dan geef ik het even een beetje kieschatten. Nou, dat tot de TC dan wel even, want dat lijntje luidt natuurlijk op 16 meter. Nou, maar dit, we gaan richting de Santjesonje dan, Sisse. Want dan wordt het weer heel erg goed. En dat is het volgens mij. Ja, 16 meter trekken voor Mark van der Wal. Ja, het is net een sprong waar deze moeite werkt. Deze sprong wil je een beetje inkakten. Maar Mark van der Wal maakt er weer een prachtige sprong van. Centimeter tredje, ja. En ze winnen.